Het wie dan ook een grote verrassing van Kooistra doet hij waarschuwen terug de Sanneem wensambulance op Hellewaard bij Zorgcentrum Bennemastaat in Huddegriep. Daar wennet hij nou. En ik liet het over mij heen komen. Ik ga al zoveel beleven. Dus dit ken ik nog wel mee. Hij schreeuwt nog alle dagen namen van slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog en de strijd in Nederlands-Indië op. Die kaartjes gingen mij naar Loosdrecht, naar het privémuseum van Gruttevruwen Jan Stuyvenberg. Mijn grote vriend. Hey, we gaan het mooi maken voor jou. Speciaal voor deze dag weer er een moerting regelen met Marco Kroon, drager van de militaire Willemsorde. Marco. Hoe is het met u? Ik vind het maar heel jij. erg om u te mogen moeten. Zeg maar jij, dat vind joh. ik niet zo prettig zelf. Voor mij, uit respect bent u voor mij u hoor. Dus hoe is het met u? Uitstekend, jongen. Ik ben zo gezond als een vis. Ik ga u een knuffel geven. Goeie. Ja. Ik vind het een eer om hier te mogen zijn. Ik ben blij dat Jan me heeft uitgenodigd. Kooistra wie skiertsdochter op heeg niveau en rugbankjournalist, maar is vooral verneemd worden als nazi-jager. Hij had tientallen oorlogsmisdadigers opspoord. Daarnaast had hij duizenden slachtoffers een gezicht jong. Ik heb mensen geholpen die eigenlijk radeloos waren, omdat ze net wisten wat er met hun zoon, heid, omke, mooike, bad weer. En dat heb ik alle opgezocht. Dat vind ik allerbelangrijkste. In Museum Militair Mobiel Depot leidt het archief van Kooistra met meer dan 180.000 dossierkaarten van oorlogsslachtoffers. Ook de laatste kaartjes komen erbij te lezen. Kooistra houdt net op. Mijn leven is echt eindig. En ik ben 93 hier. En ik ken het nog doen. Want mijn hartjes ben goed. De artsen, 5 artsen chemisch zijn. Een fenomenaal geheugen voor uw leeftijd. Ik zou zeggen nog een noffelijke dag, heren. En een goede reis waarom. Zeer bedankt.